Welkom dames en heren, het is de 19e week en dit is de week of beoordeling. Het is de week of beoordeling. Er is heel veel emotie, Ik zie de waarheid komt uit in de weekend over een family en wat een family heeft gedaan. Nou, we zien deze week heeft echt mee te maken met de ram. De Leeuw en de Boogschutter mensen. En het is een week van beoordeling, omdat mensen recognize dat jullie Boodschuttervrouw en een Leeuw hebben een diefstal gedaan. Er is diefstal gepleegd. Mensen is nou van op de hoogte dat een Leeuw is niet de eigenaar voor het huis. De identification dat een Leeuw gedragen is niet de informatie of de Leeuw, maar het is de informatie van een empress. Het is een Stenbock person. En de informatie is gebruikt, is de family informatie van een Stenbock vrouw. Some sort of bescherming komt in voor deze vrouw, omdat mensen nou recognize wat jullie Ram, Leeuw en Boogschutter heeft gedaan tegen de keizerinne. De keizerinne is een empress en het is zoiets als het als whoever deze empress is, there is a Jupiter, there is the D from Bokken, which is a celebration, Mercury, a crave begin de waarheid te spreken. Mensen nou recognize wat precies is gebeurd. A family is nou worden beschermd. Mensen recognize dat jullie veel mensen hebben some sort of grote diefstal gedaan. Mensen recognize dat jullie proberen een princess te uitkomen, so it says a false person. Jullie wil de vrouw informatie en data even switchen om te geven aan een Leeuw. Mensen recognize dat jullie proberen the false, the steermark of Stenbock person to look as a false cheater. Mensen now is van op de hoogte en recognize dat jullie Ramley of Boogschutter person create some sort of an illusion om te laten zien as a steermark of Stenbock person of an empress was the false person. Now mensen recognize, als jullie gaat zo ver even gaan om mensen te verbruiken, om bij de mensen in huis te gaan en dat soort van ding, then waar is the original document? As that person was the juiste person, waar is the original document? Dus nou mensen nou recognize dat jullie proberen iemand om dus te laten zien als die mensen was false, wanneer de vrouw documents en informatie was accessed door jullie Ram, Leeuw, Boogschutter. Dus heel veel mensen nou recognize dat a Leeuw or Ram, Leeuw, Boogschutter person is a fraud, a false person. Mensen komen achter wat jullie Boogschutter hebben proberen om te doen. Jullie Boogschutter proberen te tekenwerken, teken een steermaak of Stenbock vrouw. En deze vrouw teken te werken en laten leiden, zoals so deze person is de false person. En de reden is dat jullie Boogschutter was degene dat zit deze person voor alle de jaren teken te werken. Mensen even zoek mensen op om deze person te profile, even te vrienden aan de vrouw telefoon. En have dingen gedaan dat was niet door de bocht. En het is omdat jullie wil gewoon, je valt onder de tapijt even vegen, omdat het was iets dat was oneerlijk, waar jullie kunnen gewoon vragen voor de opname van de gesprekken, maar jullie proberen de vrouw om even tegen te werken met allerlei dingen, haar te blokkeren, alles te doen om te laten zien als de vrouw vals was, omdat jullie wil dat het niet kan uitkomen wat jullie hebben gedaan. Dus jullie Ram, je Boogschutter samen met de Crave is in heel veel problemen. Jullie worden
jullie wordt gevraagd om schadeclaim om te betalen aan deze vrouw en haar kind. Omdat het is een situatie waar deze situatie is internationally. Jullie boodschappenvrouw ging achter de kind in een ander land en heeft betaald mensen om de vrouw, kind in een ander land teken te werken. En dit is gewoon een mental situatie waar, ja, de situatie is te ver gegaan. Dat een mens wil niet een adres opgeven, zegt niet dat die mensen heeft geheim. Dat heeft mee te maken met cultural barriers. Sommige mensen beschermen de familie, beschermen waar ze leven, oké? Niet iedereen dat gaat iemand ontmoeten en zegt, ja, geef je adres. Dat mensen moeten adres echt opgeven. Nee, zo werkt het niet, oké? Dus mensen gaan nou recognize, ja, als jij moet zoveel mensen even gebruiken om iemand te profilen, dat betekent dat je hebt iets om te verbergen. Dat betekent, je hebt iets gedaan wat je wil niet boven water komen. En je laat de vrouw even zien als een false person. Mensen gaan nou recognize dat u was degene dat access de vrouw details en information en probeert te ruilen met de Leeuw. En dat is de reden waarom je stuurt een waterman in de vrouwleven. Waarom je hebt access de vrouw informatie aan de falsheid. Waarom je probeert de vrouw als een false person uit te zien. Is dat je heeft fout gedaan en jij creëert some sort of illusies surrounding de vrouw. Wanneer je hebt de feiten gezien en jij was degene dat access de vrouw details en informatie en veranderde de vrouw informatie. Dus dames en heren, er is een grote situatie waar een vrouw was gewoon gepest. Dit is gewoon discriminatie. Oké, er is zoiets als deze vrouw was niet goed genoeg, dus we gaan haar even in de slechte lik zetten. Zodra daaronder kunnen wij glijden haar destiny naar de Leeuw. Het was gewoon letterlijk en figuurlijk plat laten gezien. Ja, je kan dit krijgen, dit is je gebeurde lot, maar ik vind dat het moet naar een andere persoon. En de enige reden is dat je wil de fouten wat je hebt gemaakt even onder de tapijt vegen. Dat is op maand dat mensen recognize dat een huis is niet voor een Leeuw. Mensen recognize dat een Leeuw is een false person samen met jullie boogschutter. Mensen recognize dat jullie boogschutter en een Leeuw hebben false informatie opgegeven door de gebruiker van een andere vrouw data en informatie. De geheim van jullie boogschutter is nou uit. Mensen is nou op de hoogte. Waarom wil jij een Leeuw een nieuw start geven? Omdat mensen is van op de hoogte, omdat jij hebt iets gedaan en jij wil het gefeken onder de tapijt en laat een standbox person laten zien is slecht uit. Er is een situatie met werk. Het wordt heel druk. Ik zie dat een bescherming komt voor iemand. Ik zie Jupiter in een steenbok. Een huge succes voor een steenbok person. Ik zie dat de steenbok gaat een waterman helpen om uit deze problemen uit te komen. Omdat de steenbok vindt dat jullie boogschutter ging te ver. En hebben waterman in een situatie genomen waar deze waterman was hebben ze eigen demons om even te meewerken. En dat je gebruikt deze person. En mensen gaan nou recognize dat jullie boogschutter en de nummer van de waterman of de telefoon van de steenbok. Omdat jullie hebben gezet some sort of afluisteren device op de vrouw computer in haar huis en op haar telefoon. En dat is omdat jullie het gelogen en wil het aan de tapijt en probeer de persoon even slecht uit te komen. Je hebt allerlei mensen geleiden
verhaaltje vertellen over de vrouw, dat klopt niet. En nou mensen beginnen om te zien. Venus is in Aquarius en ik zie dat jullie vuurmensen moet best wel een schadevergoeding aan iemand kan betalen voor wat jullie uit zitten doen. Oké, van Venus in haar authority, mensen nou recognize, a family krijgt wel informatie in het document terug. Mensen recognize dat jullie Boogschutter mensen was degene dat was aan iemand laptop en telefoon en access en neem de document van de laptop af. De waarheid komt nou uit en jullie vuurmensen is in problemen met een overheid, organisatie, institution, omdat mensen recognize dat jullie vuurmensen had documentatie en informatie genomen van iemand huis of computer of zo. Ik zie dat deze Empress gaat even een waterman person helpen om uit de situatie uit te komen. Omdat deze Empress is nou achtergekomen dat jullie hadden en was aan de telefoon van de vrouw. En zodra ken jullie de waterman en heb de waterman even genomen om betaal om deze vrouw te profilen. Oké, om connect met deze persoon. Zodra jullie kunnen best wel informatie en weten waar deze persoon gaat. Dat is basically a profile. Oké. En ik zie dat deze Empress, en dat is hoe goed deze persoon is. Die vrouw kijkt de voordeel en de nadeel uit de situatie en nou recognize, de waterman verdient dus niet. Oké, dat jullie Boogschutter mensen is gewoon te ver gegaan. Jullie vuurmensen is te ver gegaan. Jullie vuurmensen gebruiken deze waterman om even in problemen te komen, doordat je weet dat deze persoon is iemand dat is zwak. Oké, dus iemand dat is zwak is iemand die zijn verslaven en hebben markeer veel dingen. En jullie gebruiken als zwakke mensen, zodra als iemand is kapot, je hoort dat persoon onder de bos, maar het is niet eerlijk nou. Oké, en ik zie dat deze vrouw zit om te denken, weet je. Je bent gestuurd om iets te doen. Ja, je moet goed of slecht weten wat je moet doen en wat je moet niet doen. Maar als je bent een zwak persoon, je weet niet wat is goed of slecht. Je doet wat komt goed uit voor jou. Je wordt betaald, dus je doet dat. Oké? Dus ik zie dat deze persoon is, deze keizerin nou, is zeer empathetische persoon towards de waterman, maar niet towards jullie. Deze vrouw heeft geen empathie towards mensen. En de reden is dat jullie hebben expres alles opgezet om dat te doen. Dus Venus is in waterman en de rechter. De energie van de rechter komt op tegen een kreef. De rechter is nou van op de hoogte wat de kreef heeft gedaan in het verleden. De rechter nou recognize dat een kreefman, sommige van jullie is jullie baas of jullie cliënt, heeft jullie gevraagd om deze vrouw te pesten en tegen te werken, zodra de waarheid niet uitkomen over wat is gebeurd in de verleden. Dus jullie wil deze vrouw even laten zien en ze is gek of zo geworden. En it's de reden omdat jullie hebben iets wat jullie hebben gedaan, omdat het papa willen vegen en niet dat het moet uitkomen. En dat is de reden waarom. Voor de rest van de mensen dat hebben gewoon oprecht je leven, nieuwe liefde komt binnen. Mensen krijgen inzicht. De weekend is een zeer positief weekend voor heel veel van jullie. Mensen nou zien hoe ver een kreef is gegaan om een ex-coworker om tegen te werken.
en te creëren some sort of a chaos voor deze persoon. Dames en heren, ik wens je een fijne